belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het regeerprogramma van de regering PISAS is klaar. Het geldt voor 2022 tot 2025 en heet Op weg naar herstel en een betere kwaliteit van leven voor het volk. Er werd al lange tijd over gesproken en vorig jaar werd het al aangekondigd. Nu liggen de 63 pagina's klaar. Aanstaande woensdag zal het worden behandeld in de Raad van Ministers. De screening van de nieuwe minister van Justitie verloopt voorspoedig, dat meldt de Extra vandaag. Het gaat om advocaat Charlton Hato, die is verbonden aan het bureau Soliana, Bonaparte en Aardenburg. Momenteel werkt Hato als hoofd van de toelatingsorganisatie, vroeger bekend als de Immigratiedienst. Volgens de Extra is het een kwestie van dagen voor de screening is afgerond en kan hij daarna beëdigd worden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na é momento como te comini abo. De opvang van Venezolaanse vluchtelingen op Curaçao laat de wensen over en is op lange termijn niet langer houdbaar. Dat zegt staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Alexandra van Huffelen. Gisteren was er een debat in het Nederlandse parlement en daarin riep Van Huffelen de regering van Curaçao op om de omstandigheden voor de vluchtelingen te verbeteren en de mensenrechten te respecteren. Van Huffelen vindt dat Curaçao moet gaan investeren in betere huisvesting en moet zorgen voor voldoende personeel, dagbesteding voor de vluchtelingen en toegang tot advocaten en bezoek. Ook vraagt ze het land om Amnesty International toegang te verlenen tot de barakken waar de vluchtelingen worden opgevangen. Binnenkort gaat Amnesty International naar Curaçao voor verder onderzoek. Het Nederlandse aandeel in de toeristen die naar Curaçao komen wordt steeds groter. Dat werd gisteren bekend tijdens een persconferentie over het toerismebeleid. Was er eerder sprake van 30, 40 of zelfs 50% van de toeristen die uit Nederland kwamen. Momenteel is dat 61% en het is niet onredelijk te verwachten dat het op korte termijn 70% zal worden. Dat liet onder meer de directeur van de Curaçaose Toerismebond Hugo Clarina weten. Het X-team van de politie heeft gisteren bij een controle in een dierenwinkel aan de Caracasbaayweg geconstateerd dat er heel veel voeding werd aangeboden dat al lang over de houdbaarheidsdatum was, soms tot 2 jaar toe. Het X-team heeft de dierenwinkel de opdracht gegeven om zo snel mogelijk al het oude eten weg te halen en dan wordt er opnieuw gecontroleerd. Bordeel Campo Alegre is al enige tijd dicht, maar als het aan deze regering ligt, gaat het op termijn weer open. Dat schrijft de Extra vandaag. De krant haalt dat uit woorden van minister van Financiën, Javier Silvania. Alles hangt wel af van de nieuwe eigenaar van het openluchtbordeel. Het Nederlandse kabinet gaat 5 miljoen euro extra uitgeven voor burgers op Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. Dit ter compensatie van de stijgende energieprijzen. Dat heeft de staatssecretaris vandaag bekendgemaakt na vergadering van de ministerraad. De extra gelden zijn onderdeel van een totaalpakket aan verzachtende maatregelen. Nederland geeft veel geld uit om de stijgende energieprijzen en inflatie te compenseren. De eilanden krijgen nu dus 5 miljoen extra en dat staat los van de 30 miljoen extra die al eerder aangekondigd is voor de eilanden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.